più contenta, signore, se vi getto se la fiesta. Eppure, te conoscente il signor Stout, tutti i giorni. Signore, ancora stupido. Ben er niet met avondeten. Kom zondagavond thuis. Morgen. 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 Dames en heren, we zijn compleet. Morgen de Meijer. De Meijer, telefoon onder de knop. Goede kar. Spoedgeval. Oh, vrijdag de 13e. Oh. Ah, lekkere hete koffie. Oh, wat zit mij bij moeder. Ja, rustig. Wat zeggen we nou, zeg? Lig ik er helemaal uit vandaag of zo?
Meijer? Ja, Meijer. Kom eens even hier. Je komt helemaal niet uit. Je weet waar je bent met mij? Meneer Stuit. Ik zou wat eerder weg willen vanmiddag. Tandarts. Ja, Meijer hier. Is Sjaak daar? Ja, Sjaak met mij. Ik kom hem vanmiddag om 4 uur halen. Ja, dat weet ik. Nee, dat is goed. Dat is oké. Ja. Zeg, ik moet nu ophangen. Gaat het lukken, meneer Meijer? Prettig weekend. Meneer Meijer! Ook een heel prettig weekend. Hey, Sjaak, kan ik die witte niet eens meekrijgen? Nee, meneer Meijer, dat hadden we toch niet afgesproken? En die grijze? Die zilveren? Nee. Nee, die hebben we net nieuw. Dat kan ik niet doen. Hier. Sluit jij even af, Sjaak? Ja, natuurlijk, meneer Kijk. Meneer Meijer, zondag om 8 uur moet hij terug zijn, hoor. We hebben maandag een trouwerij. Meneer Meijer, zorgt u ervoor dat hij op tijd terug is? Ja. Pas u op voor schrammetjes. Geen,
Ja, ik kom voor de visitekaartjes van Maier. Meijer? Nee, Maier. M-A-I-E-R. Bent u meneer Meijer? Buongiorno. Bella giornata, che ha detto? Hier jongens, kauwgom uit Amerika. Dag, meneer Maier. U bent in het grijs, zie ik. Ja, die zwarte wagen die begon me te vervelen, hoor. Hier, geef dat zwarte tasje maar even aan mij. Hallo, meneer Maier. Hey, alles goed? Prima. Deze bedoelde u toch, hè? Ja, dat is prima spul, Hugo, prima. Neem zelf ook een glas. Je weet niet wat je proeft, jongen. Oh ja, graag, ja, graag. Hier. Cheers. Sorry. Zeg, op uw gezondheid, meneer Maier. Ik heb nog contact gehad met die grote jongens in Hollywood en die waren zeer tevreden over, jongen. Je levert prima werk. Echt waar. Dat is mooi, zeg. Dat is mooi, hè? Ja, zoiets zou ik eigenlijk ook moeten hebben, ja. Hier, neem er wat, jongen. Alle deuren gaan voor je open. Dat is mooi, zeg. Ja.
Oh ja, dat is Beppie, ons nieuwe kamermeisje. Beppie! Ah, la fille de chambre. Mia cartolina. Signora. Wanneer? Maar dan kan toch nog wel een weekje wachten tot het eind van de maand komt. Het is het eind van de maand, Hugo van der Groen. En je doet het nu meteen. Je doet het meteen, voordat hij over is. Alles naar wens, meneer Maier. Uitstekend. Zeg Hugo, hoe staat het met die advertentie? Die advertentie, ja, juist, ja. Ja, nee, ik ben bezig, zeg. Hier staat het. Auditie, iedereen is welkom. Alfred Maier zoekt talent voor zijn internationale speelfilm. De echte talenten schuilen onder de gewone mensen, zegt Alfred Maier. En ik zoek ze er feilloos uit. Uitstekend, uitstekend, Hugo, prima. Ja, de kosten van die advertentie, dat was 455 gulden. Nou, op de kleintjes letten we niet. Zet dat maar op de grote rekening, hè? Ja, de rekening. Nou we het toch over de rekening hebben. Parlare un altro giorno, eccoli, Meneer Maier? Ja? Onze voetbalclub speelt morgen een benefietwedstrijd. En ja, nu dachten we dat u misschien de aftrap zou willen verrichten. Aftrap. Hoe laat is dat? 11 uur? 11 uur. Hey, Hugo! Ja, meneer Maier. Noteer dat eventjes, hè. 11 uur, aftrap. 11 uur, de aftrap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mientje van de Bochel kwam ik tegen. Op het houten bruggetje. Met een pijpje in de mond. Inderdaad, zo is het goed geweest. Hoor, vooruit, schiet op. Morgen mag je zingen. Kom zeg, meneer Maier moet nou met rust gelaten worden. Meneer Maier, ik heb de feestzaal vanmorgen helemaal in orde laten maken. Uitstekend. Dus, Zeg, ik heb lampen nodig. ja, die zijn er. Nee, geluidsinstallatie. Ja, dat is er. Piano? Ja. Ja of nee? Ja. Pianist? Een pianist. Noteer dat nog even, hè, pianist. Sigaartje? Ja, graag, ja, alsjeblieft. Alright. Dank u wel. Goed, dan zijn we rond, hè? Oké. Een pianist. Wat zei je, Beb? Nou, ik wou je vragen, bent u zelf wel eens in Hollywood geweest? Of ik zelf wel eens in Hollywood ben geweest. Daar staat mijn ene huis en de andere staat in Rome. Kijk, van daaruit regelen we deze film ook helemaal. Vanuit Rome? Ja, vanuit Rome, precies. Ken je Fellini? Ja, Fellini. Ja, hè, vorige week Visconti heb je er ook. En die zoekt ook mensen uit zijn buurt. Hè. Hoe heet u bijvoorbeeld? Van Zanten. Van Zanten. U hebt nou een fantastische kop die we heel goed kunnen gebruiken. Hè? Kijkt u nou eens alsof u wil zeggen, sodemiet er allemaal op. Hè? Zo'n beetje schuin. Ja, en kijken. Hè? Sodemiet er allemaal op. Nee, niet zeggen, gewoon denken. Ja. Dat gaat nou even niet, maar... Nee, dan werken we nog op dat. Nee, dat werken we nog op. Nee, ik bedoel, heel goed bruikbaar bent u. Heel goed. Hoe denk je dat er nou je verdiend zou worden als je nou bijvoorbeeld een rol zou doen? Als u nou mee zou spelen. Ja, ik bedoel, ik noem maar $500 bijvoorbeeld. $500. Hoeveel? $1500. Wel allemaal omdat je misschien niet in één dag klaar bent, omdat hij zei net van Dat zijn meer draaidagen natuurlijk. Hè? Maar meneer Maier, waar gaat die film eigenlijk over? Ja, waar gaat die film over? Kijk, het thema is dit. Het gaat eigenlijk over mensen zoals u en ik. Hè? En speciaal over een jongen die woont in de stad, is daar mislukt, gaat naar het platteland toe. Hè? En probeert daar opnieuw te beginnen. Is dat wel dat de mensen dat willen zien, zo'n verhaal van zo'n gewone jongen? Ja, nee, maar kijk, misschien. Nee, wat er ook bij komt is, hij komt onderweg een circus tegen. Daar hebben we die auditie ook voor nodig morgen. Met al die kunstjes. Met al die kunstjes, ik bedoel, dat wordt er helemaal in gebouwd. De rollen, denk ik dat het meer uit jullie, dat het daar een beetje terecht komt. Ja, omdat u zei, het is een jonge jongen, dan... Ja, nee. Maar we hebben ook andere mensen nodig, meneer Verzanten. Is het nou moeilijk om die teksten uit je hoofd te leren? Of, Ja, ik ken staaltjes van mensen, van een actrice bijvoorbeeld, hè. Die kon dus geen woord onthouden. Kun je je voorstellen? En overal op de muur van die blaadjes stond daar de tekst op. Is het gewoon Stapje oplezen? 1. Hello, baby.
Nou ja, het was een foutje niet aan te merken, maar je ziet er niks van. U heeft al een verhaal verteld van die stand-in, die zo heel beroemd geworden is. Iemand van een ravijn, 6 meter de diepte in, kledder. Echt niet waar? Breekt zijn been, de camera draait, hè? En die regisseur roept, doorgaan! Nee. En gewoon doorgaan. En nou, die man zit nou op roos, hoor. Ja, die is rijk geworden. Dat is echt iets voor jou, lijkt mij. Henk? Voor Henk. Nee, maar dat jij hebt wel dat kopje zo van... trapeze. Dat die gevaar... Nee, van zo eventjes 6 meter naar beneden springen en dan toch doorgaan, hè? Toch doorgaan, maar jij bent een doorzetter, dat zie ik wel, hè? Wist je dat in de film, daar heeft iemand voor gedaan, vorige week. Over dat nasynchroniseren. Let op, dan moet jij je handen klappen als ik tegen zijn gezicht ga. Dat gaat daar voel ik niks van. Wacht even, ik geef hem een klap. En in werkelijkheid zie je dus dit, hè? Oh, sorry. De reactie was goed. Ja, dat moet ik nou ook hebben. Die reactie was goed. Maar het gaat er niet alleen maar over geweld. Er zitten toch ook andere scènes in met die Meijer? Ja. Meijer is de naam, hè? Nee, natuurlijk. Er zitten allerlei scènes in, jongens. Alles liefde. Liefde. Komt er seks op voor? Nou, dat hangt helemaal... We hebben een hoofdrolspeelster op het oog, hè? Maar kijk, als ik dit nou zie hier, wat je dus hier vindt, gewoon. Wat die mensen niet allemaal te bieden hebben, wat Beppie niet te bieden heeft. Je hoeft toch niet verder te zoeken, jongens. Het is toch allemaal aanwezig. Het vrouwtje dat zit hier, hè? En dat heeft alles in zich. Dat heeft alles in zich. En dat gaan wij eruit halen. Maar ja, zo zou Beppie dat wel kunnen, meneer Meijer. Ik bedoel, er komt toch met die vrijscènes en zo... Weet ik, maar er is altijd een oplossing. Mag ik de hoofdrol spelen dan? Even wachten, van jou komen we straks. Nee, maar kijk bijvoorbeeld Clark Gable, hè, ken je? Clark Gable. Lijkt er trouwens een beetje op. Die moest op een gegeven moment ook iets in zijn ogen hebben dat hij aan zijn vrouw dacht. Hè? Nou, die denkt gewoon aan een malse biefstuk. Dus nee, dat krijg je er altijd op. Nee, maar zeg tegen mij wel eens dat ik op Audrey Hepburn leek. Ja, nou is het, ja. Nee, maar echt, daar lijk je echt op. Nou ja, ik zeg maar. Ik weet niet. Zelfs je lijkt niet op Audrey Hepburn, maar je lijkt op iemand die nog veel mooier is dan Audrey Hepburn. En ik ga jou de naam niet zeggen. Nee, echt, ik zie het helemaal zitten, hè. Fantastisch. Je ziet er zo goed uit. We gaan jou echt helemaal erin zetten. Oké. Ik heb nog een verrassing voor u. Nieuwe vloerbedekking. Nieuwe gordijntjes, meneer Meijer. Matrasje. Nieuw lampje. Ja, ook nieuwe lampen. Die zijn ook aangelegd en hier... Zeg, en die telefoon? Ja, die is aangevraagd, meneer Meijer. Maar waarschijnlijk volgende week. Maar moet u hier eens even zien. Ah, perfecto. Beautiful. Dank u wel. Oh, pardon. Ja. Meneer Meijer. Zo is u. Meneer Van den Einde, onze trainer. Ah, meneer Van den Einde. Meijer is zijn naam. Nou jongens. Nou, laten we maar even kijken, hè. Meijer. Meijer. Jongens, zet hem op straks, hè. Meijer. Alsjeblieft. Blijven zo staan, maar die kant verdedigen eerst. Ja, oké. Prettige wedstrijd. Prettige wedstrijd, mensen. Ho, geen foto's. Hey, Hugo! Hugo! Ja, meneer Meijer. Hou die man uit de buurt. Ja, natuurlijk, meneer Meijer. De concurrentie hoeft niet te weten dat ik hier ben. Nee, natuurlijk, meneer Meijer. Zo, kom erin, jongens. Ah, bene. Situazione perfetto, hè. Hey, Dick. Die stoel aan de zijkant. Hugo, die 2 tafels hiervoor. Ja, daarvoor, meneer. Even kijken, hoor. Zet jij dat statief even daarvoor? Oké. Ah, bella immagine, bene. Perfetto. Buongiorno, Meijer. Ah, bene.
Duiken, even duiken. Un poquito bene. Nee. Ja, stop. Goed. Dat is goed. Hugo, kom even bij. Ja, meneer Maier. Wil jij even kijken hoor, mevrouw McGillivray, daar beginnen we mee. McGillivray? Ja? Die moet ik Alsjeblieft. even... Ja. Ja, U kunt rustig gaan zitten hoor, dames en heren. Nummer, dat roepen we steeds af. Mevrouw McGillivray. Ja. We gaan nu beginnen. We gaan nu beginnen, jazeker. Hallo, we gaan nu beginnen. En wil mevrouw McGillivray nu onmiddellijk naar het toneel gaan? Ja, dat is goed, meneer Maier. Ja, uitstekend. Dit is meneer Maier. Ja, Maier van Maier Productions. Wacht even, op het lijstje staat dat u kunt huilen op commando. Hè? Ja, eigenlijk wel, maar nu niet. Nu niet? Nee. Oh. Nou, dit gaat wel, hè? Ik kan ook maar lachen. Ja, alleen maar lachen. Of kinderzang, dat kan ook. Wat u wilt. Als u even op het podium gaat staan. Oké. Ja? Attentie, blijft u even staan en dan kijk ik even... Ja. Oké. Nou, probeer je het maar, hè? Ik ben me lachen. Iets feestelijk zeggen misschien? Stilte. Iets verdrietig. Ja. Ik geloof dat u het moet stoppen nu, meneer Maier. Ja. Tot zo, oké hoor. Heel goed. Nee, heel goed. Ja, dat zie ik. Ziet u nu wel? Fantastisch, echt waar. Nee, heel goed bruikbaar. Momentje, wacht even. Neem dit eens voor mee. Kaartje. Ja, dit is hard genoeg? Nee hoor, veel harder. Veel harder nog, Henk. Nou, maar een tikkeltje is niet... Henk, een beetje harder als je Een beetje harder. Ja, maar hier kunnen die mensen niet op werken. Ja, het staat vol. Ik bedoel, daar hebben we niks aan. Hugo, ik heb nog gezegd van die geluidsinstallatie. Ja, als dat niet klopt, dan kan ik niet werken, hoor. Ja, als ze nou op het toneel gaan zometeen, dan horen ze het Ja, maar het gaat... Ja, meneer Maier. Het kan echt niet harder. Ja. U heeft er eentje bij zich. Nou, dan halen we die toch even, hè? Oké, we proberen het even. Terugspoelen. Oké. Ga zo met Gaat die aan? Hier even. Oké. Op uw plaats. Attentie mensen, we gaan beginnen. Ja, indrukken. Ja. En tevreden? Heel tevreden. Attentie, action. Zo. Ja. Grandioos, meneer Maier. Ja, dat is een mooie kop heeft hij wel. Hele mooie kop. Dat zou misschien mooi zijn, ja. Je moet me niet kwalijk Meneer Maier, nemen. Ik ben er natuurlijk mee bemoeien. Meneer Maier, hij is Maar 90. In dat gedeelte van die film, hè. Als het de
circus is, hè? Ja. Dat die man dan geschminkt is, bijvoorbeeld als een clown. En dan met een zingende zaak. Dat lijkt mij mooi. Dat heb ik vroeger ook eens een keer in het circus gezien. Ja, dit is precies wat ik zoek. Ja. Zo'n... Ja, hij lijkt op iemand die je kent namelijk. En dat, ja. Een Italiaanse acteur. Ja, hoezo? Wat bedoelt u? U bedoelt dat hij op iets lijkt? Ja, dat is mijn vrouw. Nee. Microfoon weg, Henk. Henk! Zit. Zit, Cleo. Zit. Zit. Nee, zit. Cleo. Ja, goed zo, zit. Dood. Dood. Nee, zit. Zit. Dood. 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 Nee. Dood. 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 Ja, dood. Nee, bijna. Bijna dood. Bijna dood. Zit. Sentimenteel. Nee, maar dat is het juist. Die gevoeligheid zit erin. Dat is heel goed. Die gevoeligheid. Heel erg zuiver is ook, hè, meneer Maier? Ja. Dit is echt, geloof ik, een natuurtalent. Ja, nee, maar die zo'n stem, kijk. Dat is die stem. Een soort tristesse zit daar ook in. Ja. Dit is niet meer iets voor de hoofd. Hugo, is dat niet de dochter van Venema? Is dat niet de dochter van Ja, dit is de Venema? dochter van Venema van een dorp verderop. Nou, dat is dat prima te gebruiken. De broer van Jan. Nou, ik weet niet of ik... Ja. Dat is een hele muzikale... Nee, laat het maar. Bedankt hoor, kom eens even. Heel goed. Uitstekend. Heel goed, hoor. Uitstekend. Prima, bedankt hè. Uitstekend. Oké, we gaan beginnen. Ja. Mag ik even weten wat op dit kleed gaat gebeuren? Daar gebeurt niks meer, mevrouwtje. We gaan gewoon even kijken, hè? Kom op, attentie. Mag ik eventjes even een beetje ruimte, alstublieft? Nee, prima. Oké. Jongens, niet meer kletsen. Ruimte, oké. Dat is een hele dure pers, meneer Maier. Wat gaan die met die lange haren, gaan die daar wat op doen? Ja. Schiet op. Ga je nou? Ben je er niet? Haal het koffie vooruit, schiet op. Er is geen koffie. Dat doen de dames ook al tegenwoordig. Sorry, dat doen wij eventjes. Meneer Maier, dat beeld is rond. Nou, maak er zeg maar geen zorgen, dat komt vierkant in de bioscoop, hoor. Dat komt vierkant in de bioscoop. Ja, je hoort toch wat meneer Maier zegt? Dat komt vierkant in de bioscoop. Mensen, je interesseert je gewoon nergens voor. Tut. Ja, blijf er even bij, hè? Kom op. Hier. En doe de broodjes maar eens rond, hè? Jij denkt ook dat het vakantie is sinds meneer Maier in de zaak is. Ja, gaat u maar rustig door, hoor. Gaat u maar rustig door. Blijf er nou even bij, jongens. Henk, waar is hij? Oh, hier. Ja, nee. Allemaal op, hè? Ik niet. Dat mag ook niet kijken.
dan zo vet? Even opzij. Oh, je wordt dat de hoofd opsteken. Momentje. Als u trekt op in een consumptie of zo, hè? Ja, ik kom zo. Oké. Ja, even uitrustig. Oké, heel goed. We gaan door, jongens. Die tafel naar achter. Die tafel naar... En een beetje tempo, hè? Tempo, graziato, la certo, ecco allora. Niet aan dat ding zitten, jongens. Laat dat nou even staan. Oké. Ik geef eens een... Ben jij klaar, Wim? Oké, attentie. Actie. Door de sneeuw van Alaska reed een gelukkig mensenpaar. Het zingt Jurgen en Laila, zij houdt van hem en hij van haar. Als de avond valt, houdt de slede halt. Zacht zegt zij, lieve Jurgen, hij fluistert lieve Laila la. S'morgens klinkt weer het luid geblaf der honden, want de rust die gaf ze nieuwe kracht. Jurgen kijkt gelukkig naar zijn bruidje, dat dan heel vertederd tot hem lacht. En ze rijden samen naar hun toekomst, waar het volst geluk al op hen wacht. Lieve Jurgen, hij fluistert lieve Laila la. Nog één, is het goed, meneer Maier? Maantje, luister eens goed. Ik wou wat vragen aan jou. Ik heb een jongen ontmoet, waar ik veel van hou. 'S Avonds houdt hij me af. Weet hij mag me heel graag, maar of hij van me houdt, blijft nog steeds de vraag. Even een scenetje met Henk. Even goed luisteren. Je komt dadelijk binnenlopen. Hè? Je hebt een ongeluk gehad. En de laatste woorden die je zegt zijn amore mio, ja? Maar amore mio. Nee, je moet het weg. Kom er even bij. Je ziet er als het ware voor je, hè? Amore mio. Amore mio. Wacht even, jongens. Nog even. Nee, wacht even. Amore mio. Amore mio. Amore mio. Ja, meer nog. Amore mio. Amore mio. Dat is het. Amore mio. Niet zo hard. Zachtjes. Amore mio. Amore mio. Oh, zacht. Amore mio. Oké, kut. Dat doe ik. Nou, stel jij je nou even voor. Even zitten. Stel jij je nou voor, hè. Je werkt op kantoor. Ja? Kun je je voorstellen? Oké. 4 jaar lang. En op een gegeven moment sta je voor je chef. En het komt je er strot uit. En dan geef je op een gegeven moment een uitbarsting. Hè? Wat er in je opkomt. Laat het maar naar boven komen. Al die ellende van jaren, die komt er in 1 klap uit. Je zegt wat er gewoon bij je opkomt. Hè? Ja. Nou, ik ben even die chef. Chef, ik... Nee. Gaat u eens even hier zitten. Bent u even de chef? Gaat u even zitten. Nee, ik neem me daar liever niet voor. Kijk, in 1 klap, Hugo. Al die ellende van jaren. Paats eruit. Chef, ik neem het niet langer. Ah, kijk, wij maken films op die manier. Giornate secudana chiesta guardate. In het Italiaans? Dat hebben we nou toch nodig in die films. Daar zijn we toch naar op zoek, hè? Meneer de chef, ik ben nou al 20 jaar bij u in dienst. Hugo. Bij 20... Ja, meneer Maier. We werken er nog op, hè? Ja. Maar ik kan het wel. Ridi, pagliazzo, la strada mienta testa,
Adi la giura, leggera festa mia che dire. Kijk, zoiets bedoel ik nou. Something nice, do you know what it is? And it is living together at day, living together at night, living together for our life, and I'm sure it will survive. Baby, do you know that I miss you? My bed is empty and cold. You let wait me too long before you come. I beg you to stay, but you don't. You know I'm a woman in love, and from you I can get enough. Unlocked in my soul I've a wish, something nice, do you know what it is? And it is living together at day, living together at night, living together for our life, and I'm sure it will survive. Baby, I'll wait and I'll dream of a time that you're near my side, that we are in a mood for a walk in a wood that whispers behind our house. You know I'm a woman in love, and from you I can get enough. Unlocked in my soul I've a wish, something nice, and now you know what it is. Lacrima mia, la dolce mia, per tu dire. Living, living, I want to live together with you, and will you live with me? Amore mio. Hé. Die auto stond toch hier? Hier? Dat kan niet hoor, die kan niet weg zijn. Die moet vanavond voor 8 uur... Voor 8 uur? Ja, mens, dat snap je toch niet. Zoek dan eventjes. Meneer Meijer. Meneer Meijer, er is iemand voor u geweest van de krant. Wat voor iemand? Nou, een journalist van de krant. Hier.
Zeg, waar is uw hoed? Die is weg. En uw das, uw sjaal, waarom bent u niet met de auto? Die is weg. De auto is weg. En waar is Beb? Hugo? Dag, meneer Maier. Ik heb hier de rekening voor u. Ja, ik bedoel, die auto die is toch verzekerd, nietwaar? Die auto is helemaal niet voor mij. Moet u luisteren. Kijk, die... Ik kan het niet betalen, Hugo. Ik heb geen geld. Nou ja, een cheque is ook wel goed hoor, meneer Maier. Ja, kijk, ik zou er niet om gevraagd hebben als het niet zo was dat we het nodig hadden, hè? U begrijpt die verbouwing en zo. Ik ben helemaal geen filmproducent. En die auto dan? Ik bedoel, wie anders rijdt er nou in zo'n auto rond? Die is geleend. Met postzegels. Ik spaar postzegels. En wat zijn het dan voor kaartjes? Laten drukken. Ik heet helemaal geen Maier. En dat? Wat is dat voor ding? Dat is een oude landmeter, dat heeft niks met film te maken. Dus je hebt me belazerd. Je hebt 4 weekenden lang hier op mijn kosten een beetje de dure meneer uitgegaan, hè? Wat moet ik dan met die rekening? Doe maar met me wat je wilt. Ga maar naar de politie, geef me maar aan. Het is allemaal afgelopen. Hey, Hugo. Bedankt. Bedankt. Jij wou mij bedanken. Hemel! Hoe moet ik dat nou verklaren, hè? Over 10 jaar zijn ze nog niet uitgelachen hier in het dorp. Hugo heeft zich in de luren laten leggen. Hoe moet ik dat nou aan Henriette uitleggen? Jij bent filmproducent. Punt uit. Hugo? En er is geen sprake van dat jij geen filmproducent zou kunnen zijn. Kan niet, die auto. Wat een auto? Die auto had vanavond al terug moeten zijn. Er is morgen een trouwerij. Die mensen denken natuurlijk dat ik hem gestolen heb. Die gaan aangifte doen. Het komt wel goed met die auto. Die auto die vinden we wel terug. Dag, Van Zanten. Goedenavond. Ja, meneer Maier. Meneer Maier blijft vannacht nog bij ons. Niet waar, meneer Maier? Ja, zeker. Nee, het was een ontzettend leuke dag van Zanten, die auditie. Oh, ja. Zoals meneer Maier iedereen op zijn gemak wist te stellen. Ja, ik kon niet, dat is jammer. Oh ja, dat is zeker jammer. Hallo, meneer Maier. Tevreden? Een rondje van mij, Hugo. Jij zeker een jonkie, hè, Van Zanten? Ja, graag. Ja, meneer Meijer, ik heb er het weekend over nagedacht, maar ik doe het. Zo, daarmee op. Nou, kijk, we zijn nog volop bezig met... Mag ik even? Oh ja, ga met de typecasting. Ik bedoel, ik moet nog even contact opnemen met de mensen in Rome. Mhm. En nou, kijk, als dat geweest is, dan weten we tenminste waar we... Het gaat door, toch? Ja, waar we aan toe zijn, hè. Ja. Maar het komt allemaal wel in orde. Ja, hoor. Nee, dat is... Ja.
Production. Wat moet ik nou doen? Ik had al 2 uur op mijn werk moeten zijn. Die auto, we zouden die auto toch terugvinden? Ja, die auto die komt wel terecht. Maak je maar geen zorgen. Bel eerst maar eens naar je werk, hè? Maar wat moet ik dan zeggen? Verzin dan wat, man. Gebruik dan die fantasie van je. Met Meijer, kunt u me verbinden met meneer Stuit? Ja. Ja, meneer Stuit, met Meijer hier. Ik zit in Blundert op het ogenblik. In Blundert. Ja, mijn moeder die woont hier. Die woonde hier. Die is namelijk... die is overleden. Ja. Ja, nou de begrafenis is om 12 uur. Ja, hier. Ja, dank u. Dank u. Dank u, meneer Stuit. Ja, inderdaad. Ja, vreselijk. Ja. Ja, dat komt in orde. Goed, meneer Stuit, ja. Dag, meneer Stuit. Hé, Meijer. Je auto is teruggevonden. Buongiorno, spaghetti. Ted. Nou, we hebben hem gevonden, hoor. Merk en model Chevrolet Caprice, kentekennummer 72PA76. Die was toch van u? Ja, dat wil zeggen, die was geleend. Oh ja, dat klopt, ja. Verkijks verhuurbedrijf. Nou ja, wat doet het ertoe, hè? Hij is gevonden. Het is een gevalletje van joyriding. Nog koffie, heren? Goedendag. Hé, Charlie. Bedankt dat je mijn naam niet genoemd hebt. Klootzak. Wat nou? Bedankt. Bedankt. Natuurlijk heb ik je naam niet genoemd. Dan was ik tot een sigaar. Moet je luisteren, ik heb graag je naam genoemd, hoor. Daarvan. Stomme achtertasje van je. In de achterbak. En ik maar lullen dat het ding van mij was. Meijer. Luister goed. Jij hebt die wagen nooit gehad, begrepen? Jij hebt die wagen nooit gezien, begrepen? En je hebt mij ook nooit gezien, begrepen? Sorry. Hey. Sterkte.
Ja, meneer Kooijman. Zet dat ding af. Kaffer. Ik heb nota bene een speech gehouden dat je moeder overleden is. Voor Joker. Voor Joker. Ze hebben geld ingezameld voor bloemen. Bloemen op het graf. Blijkt helemaal geen begrafenis te zijn. Een grafkrans heb ik teruggestuurd gekregen, Meijer. Ik zie ze al lachen op de afdeling als ze te horen krijgen. Meijer. Blijf tussen ons, Meijer. Geen woord erover op de afdeling. Je moeder is dood. Dood en begraven. Punt, uit. Begrepen? Je weet waar je zijn moet, Meijer? Meneer May, gecondoleerd met het verlies van uw moeder. Ja, het is nu een beetje onverwachts Heel erg. gebeurd, ja. Ja. Bedankt hoor. Ja, nou, het is allemaal wel meegevallen. Het is echt, ze is heel rustig heen gegaan, echt. Hoe wordt het van je zus? Ja, nog bedankt voor de bloemen, mensen. Echt een fantastisch boeket. Echt zo mooi. Het was ook een mooie uitvaart. Heel... Je begrijpt het wel, maar met je meeleven. Ja. Ja, echt bedankt jongens. Echt. Een hele mooie dienst. Ook fantastisch gezongen.